Hi, ik ben Tom Lastik, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van beleggen.com hebben over enkele actuele onderwerpen. En er zijn nogal wat actuele onderwerpen. Eén daarvan is het overheidsbudget van de Verenigde Staten. Want morgen is dan het moment dat er eigenlijk een nieuwe wet moet komen die het budget verlengt. Want het budget is op. En in Amerika is het zo dat je iedere zoveel tijd opnieuw een budget moet vragen. En de gewoonte is daar dan dat je met de twee partijen samengaat en dan tot een compromis gaat komen. Harm, heb jij een beetje gevolgd, het budget daar? Ja, het is natuurlijk gewoon weer één groot circus. En overigens niet alleen in Amerika speelt het natuurlijk, hè, maar in Duitsland hebben ze nu ook al gezegd van we gaan ook gewoon alle remmen losgooien. Hè, dus tijdens COVID was er nergens geld voor, hè, om ziekenhuisbedden en dergelijke allemaal. Maar goed, als er een oorlog is, dan is er ineens voldoende budget. Dus blijkbaar is de lobby van de defensie-industrie succesvoller dan de lobby van de gezondheidszorg. Maar ja, het blijft natuurlijk wel een beetje een gevaarlijk verhaal. Natuurlijk dat je continu meer blijft uitgeven dan er binnenkomt. Hè. Als jij als ondernemer dat gaat doen, komt er op een gegeven moment natuurlijk wel een moment dat je zegt van, ja, nu komen de schuldeisers toch bij jou aankloppen en zeggen van, hey, meneer Lassing, wat bent u aan het doen? Is het niet een keer zaak om wat minder geld uit te gaan geven? Ja, nou daar heb je een heel goed punt. Want wat is er nu aan de hand in de Verenigde Staten? De regering Trump zegt wij willen gaan bezuinigen. Dat is één. Maar normaal is er dus een compromis tussen de twee partijen om te komen tot het nieuwe budget. Dat is dit keer niet gebeurd. Wat er is gebeurd is dat de Republikeinen hebben gezegd in het congres, wij hebben de meerderheid, wij willen one big bill hebben waarin alles zit. Daar zit een besparing in, maar er zit ook een enorme uitbreiding in van het budget. En de democraten zijn daar niet in gekend en die hebben ook gezegd, ja, dat willen we pertinent niet, want jullie hebben net 4 jaar gezegd, er mag geen uitbreiding komen, heb je steeds tegengehouden. Nu zijn jullie aan de macht en dan kan er een enorme uitbreiding ineens wordt er gevraagd. Maar jullie willen niet eens een compromis met ons bereiken. Dus ja, dan moet je het maar zelf doen. Nou, het is door het congres heen gekomen, maar nu is het bij de Senaat. En de methode die ze gekozen hebben is nu zo dat ze 60% van de stemmen nodig hebben in de Senaat. En die hebben ze niet. Dus dit gaat er zeer waarschijnlijk niet doorkomen. Nou, en dan is dus de vraag, wat dan? Ja, dan gaat de overheid dicht. En dat is heel slecht. Dat betekent dat parken dicht gaan. Nou, dan kan je van zeggen, oh, maar het gaat ook betekenen dat uitkeringen misschien niet verstrekt gaan worden, want ambtenaren worden naar huis gestuurd. Ambtenaren worden zonder geld naar huis gestuurd, want nou, de overheid is dicht. Dus dat is nogal wat. Aan de ene kant wil je dat niet. En aan de andere kant zegt de regering Trump, ja, maar wij zijn toch al bezig met het sluiten van die overheid. Komt ons wel lekker uit. Dus het lijkt erop alsof ze het ook wel een beetje expres doen en die chaos expres willen hebben om te kunnen zeggen van ja, iedereen is weg, kunnen we die kantoren sluiten, leeghalen. En als die ambtenaren straks terugkomen, dan zien ze dat hun werkplek gewoon weg is. Probleem opgelost. Dus er speelt nogal wat. En ja, ik vind het vervelend om dat iedere keer te moeten doen. Maar in Duitsland heeft Hitler in 60 dagen democratie ontmanteld. En Trump zit op schema. Dus in die zin, als dit zo doorgaat, ja, dan is dit een hele slechte zaak. Waarom zou je dit in het soep laten lopen? Waarom zou je dat willen? Want het lijkt dat ze dat willen. Ik denk niet dat het goed is. En daarmee kom ik eigenlijk misschien wel tot een volgend onderwerp. En dat is die gigantische onrust die wij zien ook op de beurs. Want heb jij enig idee hoeveel we al verloren hebben aan beurswaarde op de beurs in Amerika? Ja, dat is enorm. Als je kijkt bijvoorbeeld naar een S&P 500, die is in ieder geval al zo'n 5% gedaald. Nou, dan lijkt dat niet zo heel veel, 5%, maar uitgedrukt een beurswaarde is dat natuurlijk gewoon enorm. En dat terwijl overigens de Europese aandelen met zo'n 10% zijn gestegen. Dus er is echt wel een verschuiving gaande van Amerika richting Europese aandelen. Neem als voorbeeld bijvoorbeeld Tesla. Tesla is gehalveerd in koers. Nvidia is zo'n 20% ervan af. Ja, er zijn wat dat betreft, vooral gewoon bij die tech-aandelen, zijn er echt harde klappen gevallen. Ja, Nvidia is een biljoen afgegaan. Hè. Dat is het hele product van Nederland in een jaar. Hè. Aan beurswaarde is er bij Nvidia al af.
Tesla inderdaad gehalveerd. Ja, wij hebben alweer een keer geleden aangegeven in de wapenindustrie dat het richting Europa ging. Dat die wapenhandel eigenlijk naar Europa trekt en die aandelen enorm aantrokken. Nou, dat bleek zo te zijn. Maar nu zien we ook breder dat Amerikaanse aandelen minder gewild zijn. Biljoenen zijn er verloren gegaan. En dat Europa als beleggingsplek interessanter wordt. En ja, dat maakt het toch wel leuk. Er is ook iets anders gaande. Staal- en aluminium importtarieven. Amerika heeft gezegd, alle staal en aluminium wat aan het buitenland komt, waar het ook vandaan komt, 25% aan importtarief. Ja, daarmee snijden ze alleen zichzelf vreselijk in de vingers. Want alles wat ze daar maken en waar ze dat staal voor nodig hebben, wordt dus gewoon duurder. En ze hebben al berekend, auto's gemiddeld $12.000 per auto duurder. Ik kan me nog herinneren dat ik een auto kocht voor 12.000 in de tijd gulden. Maar het is echt, dat is ongelooflijk. En dat doen ze zichzelf aan. En als er een groot plan achter zit, dan is het briljant. Want ik ben er nog niet achter wat het grote plan dan is. Nou, misschien is het een plan om minder files te creëren. En dat gaat waarschijnlijk wel lukken. Want met in ieder geval een hele dure auto, dan krijg je op een gegeven moment hetzelfde wat je hier vaak in Azië ziet. Dat iedereen op een scooter rijdt in plaats van in een auto. Het scheelt enorm in de drukte. Overigens op Bali was het weer een ander verhaal. Ik heb daar meer op de stoep gereden dan op de straat. Omdat het er gewoon zo heel erg vol staat met scooters. Dat je eigenlijk gewoon op de stoep moet gaan rijden. Maar het is natuurlijk wel een achteruitgang van de samenleving. Als je dus gewoon niet meer in staat bent om je dus ook gewoon te verplaatsen van je werk. Nou goed, misschien is dat opgelost ook weer door iedereen naar huis te sturen. Dan hoeft niemand niet meer naar zijn werk toe. Dus ik weet niet wat voor plan erachter zit. Maar het klinkt mij niet in de oren alsof daar echt heel erg lang en goed over na is gedacht. Nee, dat ben ik met je eens. Nu we dat toch zo zitten met een plan. Ik denk dat er één ondernemer is die misschien wel iets meer had moeten nadenken over wat hij wilde gaan doen met zijn strategie. Er is Pennsylvania Avenue, daar is een groot wit huis. Daar is een nieuwe Tesla dealership geopend van de week. We moeten denk ik even over Elon Musk gaan hebben. Ja, ik begrijp niet helemaal wat hij aan het doen is. Ik had eigenlijk een hele hoge pet van hem op. Inmiddels zijn er toch wat mensen die daar toch wat twijfels bij hebben gekregen. Er zijn allerlei demonstraties. Een boycott van Tesla in een aantal landen inmiddels al. De verkopen van Tesla die liggen echt gewoon op zijn kont. Dus ja, ik denk dat het toch misschien niet een hele verstandige move geweest is om zijn politieke ambities na te gaan jagen. Hij had wellicht toch beter kunnen focussen op zijn auto. Want hij heeft nu ook, ze hebben dan nog twee goedlopende types. De derde komt er dan niet, dus die betaalbare Tesla, waarmee ze dus de concurrentie zouden kunnen aangaan met de Chinese automobielindustrie. Dus kortom, ja, het ziet er voor Tesla toch wel echt aanmerkelijk minder rooskleurig uit. En ik ben dus blijkbaar niet de enige die dat ziet. De koers is inmiddels gewoon gehalveerd. Dus ja, blijkbaar zijn er toch heel veel beleggers die er niet zo enthousiast over zijn. Ja, ik heb zelf al aangegeven in mijn nieuwsbrief dat ik denk dat het concern Tesla dat heel snel gesplitst moet worden. Want de batterijen zijn natuurlijk fantastisch. Kunnen ze ook voor andere partijen maken. Je hebt natuurlijk een space gebeuren. 2 raketten zijn ontploft, dus misschien ook niet zo handig. Het loopt allemaal bij elkaar. Maar het bedrijf Tesla, wat ongelooflijk veel met vreemd kapitaal werkt. Eigenlijk heeft Elon Musk weinig eigen geld erin zitten. Want hij is rijker geworden door de aandelen weg te geven. Maar hij heeft er zelf weinig geld in gestopt. Het ziet er slecht uit. In Amerika is BYD nu veruit de grootste producent. Dat is Build Your Dreams. En de verkopen daar zijn echt volledig weg. In Europa beginnen mensen zich kapot te schamen als ze een Tesla rijden. Want het is niet zozeer dat hij politieke ambities heeft. Het gaat ook over de inhoud van die ambities. En hij heeft een beleid wat hij aanhangt. Wat niet zo vriendelijk is naar arme mensen. Laten we het eventjes heel netjes houden. Dat is een beetje raar. Want dat zijn wel uiteindelijk arme mensen is bij hem iemand die een Tesla kan kopen. Die is al arm. Stel je voor dat je een uitkering hebt. Dan ben je bijna geen mens in zijn ogen. Dus het is
En diep triest. En ja, dat maakt dan wel dat je gewoon een bedrijf kapot maakt. En ik vraag me af wanneer die aandeelhouders gaan zeggen van ja, dit moet anders. Want het is in de kern een fantastisch bedrijf. Wat is goed opgezet door Elon Musk. Er was niemand anders die dat zo goed kon. En nou verknalt hij het compleet. En ja, dit is nou echt zonde. Dat je het zo kapot maakt. En dat is eigenlijk niet nodig. Ik wou even kijken. Heb jij misschien wat voorbeelden van aandelen waar je het over wil hebben? Ja, ik zal even mijn scherm eventjes delen. Eerst waar ik misschien eventjes naar wil kijken, ik weet niet of je mijn scherm al ziet, is bijvoorbeeld Nike. Doet het ook al een tijdje wat minder. Inmiddels staat de koers van Nike ook al een procentje of 50 lager. Dus dat zijn toch wel echt forse bewegingen. Gelukkig kregen we wel op tijd een verkoopsignaal. Dus we zijn er hier uitgegaan. Dus de hele daling die volgde, hebben we niet hoeven mee te maken. Misschien ook interessant om even te kijken naar bijvoorbeeld een Broadcom. Het lijkt niet zo spectaculair, maar als je gaat kijken dat de daling op dit moment toch zo'n 20% bedraagt. En misschien, waar we net ook uitgebreid over gehad hebben, is Tesla. Moet ik eventjes hier op gaan zoeken. Ja, daar krijg je natuurlijk ook niet echt hele warme gevoelens bij. Als je ziet dat de koers inmiddels toch een procent of 47 lager staat ten opzichte van een paar maanden geleden. Ja, dan is er echt wat aan de hand. En we hebben wel eerder ook wel grote dalingen gezien. Gelukkig ook hier op tijd wel weer een verkoopsignaal gekregen. Maar dit ging er wel heel snel. En ja, het sentiment is echt gewoon omgeslagen. Mensen hebben tegenwoordig gewoon stickers die ze op een Tesla plakken tegen Elon Musk. Omdat ze er een klein beetje schamen voor het feit dat ze gewoon in Tesla rijden, maar wel willen aangeven dat ze het niet eens zijn met wat er allemaal gebeurt daar. Dus ja, dit zijn toch wel echt, ja, wat je zegt, het is echt gewoon zonde. Het is wat mij betreft een bedrijf die nou gewoon echt op de beste manier gewoon batterijen kan maken. Daar zijn ze gewoon echt veruit de beste in. Ja, het feit dat dat nu eigenlijk een hele korte tijd ontmanteld wordt, ja, is echt gewoon zonde. Ja, het is een klassiek voorbeeld van hoe dat is gedaan. En ik denk dat daar in de toekomst nog vaak over gesproken gaat worden. Dat, ja, hoe je dan een bedrijf, een marktleider zo snel kan slopen door dit te doen. Hey, jij liet net eventjes Nike zien. Zou je ook Adidas kunnen laten zien? Want dat is de Europese tegenhanger van Nike. En ik ben heel benieuwd. Zal ik hem eventjes erop zetten? Adidas in Duitsland. Ja, inmiddels hebben we natuurlijk nog steeds wel een stijgende trend. We hebben hier een koopsignaal gekregen. We staan nog steeds wel 40% hoger. Alleen, ja, ook daar moeten we constateren dat het ja, toch ook eventjes wat minder gaat met Adidas. Ja, is op zich natuurlijk niet zo vreemd vanwege onder andere die importtarieven die we overal zien. Er is een onrust. En er is natuurlijk ook onzekerheid of het met de economie goed gaat. Want het is klassiek zo, als in Amerika iemand hoest, economisch gezien, dan hebben wij de griep. En het is de vraag of dat niet nu ook gaat gebeuren. Want eigenlijk weet ik zeker dat er in Amerika minstens een recessie gaat komen en misschien zelfs wel erger, want daar steven ze op af. En dan is het maar de vraag of Europa en China en de rest van de landen sterk genoeg zijn om toch nog hun economie gaande te houden, terwijl die Amerikaanse economie in het putje zit. En ja, dat is nu dus even de grote vraag. En we zien natuurlijk een enorme onzekerheid op de beurs. En dan is het misschien toch verstandig om misschien een deel van het geld even van tafel te halen en over te zetten naar wat veiliger plekken. Wat zijn dan veilige plekken? Nou, dat is naar mijn idee goud en zilver. Dat zou een veilige plek kunnen zijn. Vastgoed is een probleem. Daar heb ik ook vandaag in een nieuwsbrief over geschreven. Als je vastgoed voor verhuur hebt in Nederland, nou, dan is het tijd om te gaan verkopen. Want volgend jaar wordt het vastgoed anders belast in Nederland.
En ik kan je nu al vertellen, dan is het niet meer winstgevend om als particulier vastgoed te verhuren in Nederland. Dus ook dat is even een probleem. Vastgoed kan interessant zijn, maar dan moet je buiten Nederland zijn, denk ik. En ja, dan nog moet je voorzichtig zijn, want het is een probleem. Dus ja, dan blijft nog over leningen en natuurlijk goud en zilver. En een vermindering, ik zeg niet anders verkopen, een vermindering in aandelen. En misschien ook een stukje naar goudaandelen, dat zou nog kunnen. Maar het wordt wat gevaarlijk, denk ik. Mee eens of niet? Ja, wel heel selectief. Want ook als ik kijk, want we kregen natuurlijk al bij heel veel fondsen inmiddels al gewoon een verkoopsignaal bij de tech-aandelen. Dus ongeveer de helft van de Nasdaq-aandelen zit inmiddels al in een dalende trend. Waar we dus inmiddels al uit zijn. Hè, dus je ziet hier ook het AMD bijvoorbeeld, zit ook al een tijdje in een dalende trend. Apple, een forse daling van 9%, nog wel in een stijgende trend. Maar als we kijken naar de goudaandelen, daar zit ook heel veel kaf onder het koren. Even kijken of ik die zo snel op het scherm kan toveren. We hebben een aantal goudmijnaandelen en waarvan een deel ja, het heel erg goed doet. Maar er zijn ook aandelen die het aanmerkelijk minder goed doen, ondanks het feit dat de goudprijs toch behoorlijk aan het oplopen is. Aandelen zoals bijvoorbeeld een Alamos doet het heel erg goed. We hebben hier een koopsignaal gekregen en we staan daar inmiddels zo'n 114% hoger. Maar dat geldt niet voor alle aandelen. Als we bijvoorbeeld kijken naar Anglo-American, ja, al geruime tijd zijwaarts, ondanks het feit dat de goudprijs oploopt. Wil je kijken naar Oceana Gold? Daar zit ook nog steeds een mooie stijgende trend. We kregen hier dus een koopsignaal. We staan hier inmiddels dus zo'n 45% hoger. Dus ja, dit zijn zeker aandelen die wat mij betreft... kijk altijd eerst eventjes naar wat voor ontwikkelingen zijn er in welke hoek zou ik willen zoeken. En vervolgens wil ik het kaf van het koren scheiden. Want een goudmijnaandeel en een goudmijnaandeel, dat zijn er wel twee. Dus je moet wel gewoon zorgen dat je kaf van het koren weet te scheiden. Een aandeel wat het slecht doet, ondanks het feit dat de goudprijs toch behoorlijk oploopt. Dus er zijn wel aandelen die ervan van profiteren. Maar ja, zoals hier, ik weet niet wat hier precies aan de hand is bij Resolute Mining Limited. Maar ik zou er in ieder geval erg voorzichtig mee zijn. Ook een aandeel zoals hier bijvoorbeeld Santa Barbara Limited. Gezien het feit dat de goudprijs steeds verder oploopt. Maar blijkbaar is er hier toch iets anders aan de hand met dit aandeel. Aangezien het inmiddels al een procent of 90 lager staat. De optimist van het kan weer 1000% stijgen om weer op het oude niveau te komen. Maar soms moet je wel heel erg gezond gaan leven om het überhaupt nog een keer mee te gaan maken. Dus belangrijk in ieder geval om het kaf van het koren te scheiden en niet blind in alle goudaandelen te gaan investeren. Helemaal mee eens. De reden dat die aandelen het zo slecht hebben gedaan, ondanks de stijging van goud, wordt vaak gezien als zijnde dat de mensen die in goudmijnaandelen belegden, zijn in grote getalen naar crypto's gegaan. En je ziet nu dat die twijfel in crypto is begonnen, ondanks dat Trump pro-crypto is. En dat je nu, zie je in bepaalde goudaandelen, zie je dat er toch weer aandelenbeleggers erin trekken. Ja, eigenlijk naar de toekomst toe ziet het er goed uit, maar die aandelenkoersen gaan alleen maar omhoog als dus er meer vraag komt naar die aandelen. Dat lijkt te gebeuren. Ik ben bezig op dit moment met het maken van een goudrapport, waarbij ik dus inderdaad probeer om dus de juiste aandelen te vinden. Waarbij ik ook laat zien een aantal aandelen van oké, interessant, maar je moet wachten tot een technische doorbraak of er inderdaad een signaal ontstaat. Want het is nu eenmaal zo dat, ja, ik zal maar even zeggen, grofweg de helft van de aandelen in die sector nu niet interessant zijn. En ja, dan moet je een vallend mes proberen te vangen. Je kan het ook later pakken op het moment dat het daadwerkelijk stijgt. En dan stap je op de trein mee. Dus daar wil ik ook vooral op gaan letten van welke aandelen zijn nu interessant of zijn interessant als. Nou, en die voorwaarden. Daar ben ik mee bezig. Dus nou ja, goed. Daar kunnen we het volgende week misschien even over hebben. Hey Harm, dankjewel voor je aanwezigheid en voor de inhoud vandaag. En we spreken je volgende week weer. Ja, volgende week ben ik overigens wel onder
onderweg van Vietnam naar Italië. Dus we moeten eventjes kijken, een paar tijdstippen, of het allemaal precies op dat moment allemaal gaat lukken. Als het goed is, ben ik wel geland inmiddels in Italië, maar ik ben 24 uur onderweg. Dus het kan zijn dat ik er misschien iets vermoeider uitzie dan nu. Ja, we kunnen ook een andere tijd dan eventjes kiezen. Dus wat mij betreft geen enkel probleem. Dankjewel. Alle kijkers bedankt en tot binnenkort. Houdoe. Houdoe.